De zonnige dagen komen aan. Het is tijd om te koelen. Niet beter dan een goed fris bier, maar niet zomaar bier. Zoek uit de regionale bieren door dit verslag. Ondertekenen Adrien, Hugolin en Sam. Vandaag zullen we aan de typische bier van Wallonië zingen. We zullen 2 de zelfmaakt bieren en 2 bieren van abdijen met hun geschiedenis je verhalen. En vervolgens bootsen en ga op de typische Waalsreis naar brouwerijen en abdijen. Hoe hun bier maken. We gebruiken een molen om de graan te verpletteren. In de brouwerijkamer mengen we water en de sap van de graan. We afkoelen de sap en we laten gefermenteerd 5 weken. Daarna is er de botteling. De oep. Het is het belangrijkste artisanenbier van Namen, onze mooie kapitaal van Wallonië. Ik zal je de geschiedenis van de oep je verhalen. Het is het verhaal van 2 mensen die komen van Namen. Op een dag, ze hebben een groot idee gehad. Deze idee, een nieuwe bieren uitvinden om aan Namen zijn folklore te brengen. Bij vertrek hebben ze de eerste bier, La Houpe, naar de Brasserie du Boc, een brouwerij, geroerd. Dit bier is zeer goed verkocht. Zo, de volgende jaar, ze verdubbelden de productie. Het is alweer 5 jaar geleden dat hun omzet is gestegen. Het brouwerij ligt aan de rand aan de Meuse. We kunnen er op bezoek een uur komen om receptie te organiseren. Ze hebben 2 projecten voor de toekomst. Een nieuwe bier voor kerstmis maken en een cocktail met kombucha maken. Wat is kombucha? Het is aan de oude zijde een paddoestel. We laten hem gistel verzamelen sap. Gewoonlijk gebruiken we kombucha om thee te maken of easy drink. Maar hier, we gebruiken dit om alcohol te maken. De brasserie van de Torenspits. Het is een brasserie in Malone. Vroeger was het een kerk gewijd voor Sint Filomeen. De bouw begon in 1840 en was afgerond in 1844. De kerk was religieus tot 2009, wanneer Alex en Jean de religieus om een brouwerij te maken vragen. Deze 2 mensen zijn 2 Malinois die mengen een bier. Wanneer horen ze dat de kerk verlaten was, want de torenspit zou storen? Ze denken om een Malinoise bier te maken. Ze kopen de kerk voor alleen €1,50. Ze hebben alle renovatie gemaakt. Het duurt van augustus 2050 tot december 2050. Daarna was het eerste bier maken. Het was de Philomeen Floral. Haar naam komt van de naam van de torenspits. Ze is met tarwe, malta, specerij en hop gemaakt. Er is ook een andere bier. Het is de Philomeen Optimal. Deze 2 bieren kunnen in 20 liter, 75 centiliter of 33 centiliter worden besteld. In Malone, om bulletjes hebben, injecteren ze geen CO2, zoals de industrieel bier, maar laten ze de bier gisten, want de fermentatie maakt CO2. De Gauloise. De Gauloise is een Belgische bier. In Wallonië is ze een grote bier. Ze is gemaakt in puur noot.
in de Brasserie du Bock. Een van de grote brasserie in Wallonië. Ze is gemaakt sinds het einde van de Eerste Wereldoorlog. De naam Gauloise is de naam van de bier, want er zijn veel Gallo-Romeins sites gevonden in de regio. Er zijn 6 verschillende soorten: blond, rode fruit, amber, triple blond, bruin en Christmas. De triple moine is ook een Belgisch bier. Ze wordt door Brasserie du Bock gebrouwen. Ze is een blond bier. De alcoholpercentage is van 7,3%. Het bier wordt sinds 1987 gebrouwen. Ze is een zachte bier. Ze is weinig bitterheid.